Het is best warm. En ik heb vandaag 144 kilometer gefietst ongeveer. Nou, mag ik eigenlijk nog een stukje doorfietsen, maar ik zag een weg naar boven lopen. En ja, ik heb niet een gewone weg, maar meer een zijweggetje, zeg maar, waar geen auto op kunnen, maar alleen maar fiets of wandelaars. Dus ik ging er even kijken en dan kom ik, zeg maar, op het, nou, ik wil niet zeggen de dak van Frankrijk, maar toch wel erg hoog. En hoewel het wel volle bak in de zon is, wordt dit mijn slaapplek vannacht. En ik zal je laten zien waarom. Nou was ik verdwaald, wil ik niet zeggen, want ik weet gewoon afhankelijk van de zon waar ik heen moet. Maar ik was de borden Toulouse aan het volgen en die stopt op een gegeven moment, dus ik heb iets gemist. Maar ik ben door blijven fietsen, want ik denk, oh ja, als er geen aanwijzingen zijn, moet ik gewoon rechtdoor. Maar blijkbaar heb ik eigenlijk een afslag gemist, want naar 5 of 10 of 15 kilometer, ik weet het al niet eens meer, bleef de naam Toulouse maar niet op de borden verschijnen. Dus ja, en ik had ook geen zin om weer 50 kilometer terug te fietsen om te kijken waar ik heen moest. Dus ik ben maar gewoon een beetje op het gevoel verder gefietst. En ik moet zeggen, dat is eigenlijk ook veel beter, want dan heb je verder niet zo heel veel stress om elke keer die borden te kijken. En ja, je komt dus op plekken terecht waar je normaal gewoon niet komt. En deze plek is nou dit. En ondanks dat er nog wel wat auto's rijden, is het hier vrij rustig. En eigenlijk zal het straks denk ik dood en doodstil zijn. En het mooiste is, er is hier maar heel weinig dorpjes. En de dorpjes die er zijn, die zijn maar een paar huizen groot. Dus met een beetje geluk, als het helder blijft, maar dat blijft het. Ik zie geen wolk aan de lucht, dan kan ik mooi even naar de sterren kijken. En op zich is dat wel leuk, want dan heb je misschien een beetje kans om die Melkweg eens keer goed te zien. Wat ik altijd al, wat ik eigenlijk al een keer wil. Maar ja, als je in een dichtbevolkt gebied woont, dan ja, komt er te veel licht van de steden af en daarom kan je het niet goed zien. Dus met een beetje geluk kan ik dat straks dus wel. Ja, wat kan ik zeggen? Het is hier fucking fantastisch. Echt super mooi, super mooi. Ik heb er gewoon geen woorden voor. Ik heb een hele hoop garen gezien in Frankrijk. Een hele hoop wegen. Maar dit maakt het toch wel weer helemaal goed. Goed, ik ga mijn tentje opzetten. En ik hoop dat ik hem ergens fatsoenlijk neer kan zetten. Want hier ligt nog wel veel grind. Vaak betekent dat ik dan mijn haringen er moeilijk in krijg. Maar goed, gaan we zien. Oh, het is fucking fantastisch.